Welkom bij een nieuw filmpje op dit kanaal. Deze keer gaan we niet zomaar Fortnite spelen. Nee, we gaan Operation Knockout spelen. Ik heb het al vaker gespeeld, maar ik hoop dat jullie het leuk vinden. Dus we gaan beginnen. Maar de spelregels zijn simpel. Twee squads gaan tegen elkaar vechten. Wie wint gaat door naar de volgende ronde. En wie daarna wint gaat door naar die volgende ronde. En uiteindelijk win je iets. Ik weet niet wat. Maar we gaan natuurlijk proberen om die win te halen. We beginnen bij Weeping Woods. En al die stipjes die je hier zo ziet zijn squad. Make your selection. Natuurlijk doen we... Ik weet niet... Deze. Die is zo fijn, hè? Tactical Assault Rifle. Als je Tactical Assault Rifle ook fijn vindt, abonneer en drop een like. Gewoon doen. Ook al vind je het niet fijn. Gewoon doen. Want ik heb het al een keer geprobeerd om te filmen, alleen lukte niet. Omdat heel veel mensen gewoon dwars doorheen gingen praten. Van mijn teammates. En eentje ging ook helemaal schelden tegen mij en werd helemaal boos. Goed uitkijken. Oké, daar zitten ze dus. Daar is ergens. Oké, natuurlijk. Serieus. Oh nee. We staan dik vet voor, dus we gaan denk ik naar de volgende ronde. Ik hoop het. Ik heb nog geen eens iets gehit. Nu wel. Als je ook gelijk de eerste dag de challenges doet van Midas of van een Battle Pass skin, drop een like, abonneer en drop een like. Gewoon doen. Compleet gratis. Ha. Zo. Ik heb nog steeds helemaal geen kill. Nu wel. Waar zit hij nou? Hier toch? Ah! Ja, we staan dik vet voor. Ik ga gewoon 8 keer scoren. Nu wat minder. Assist. Nou ja. Heel de tijd assists, hè. Ah, daar. We hebben ook allemaal shotguns. Niet zo'n hele goede keuze dat ik het echt vol assault rifle heb gekozen. Maar ja, het is best wel fijn. Alsnog. Gewoon dwars door mijn teammates buildings heen schieten. Ik doe heel veel schade, alleen kill mensen niet. Nu wel. Maar die was ook AFK, dus daarom. Bam.
Oh, die zat vast in de lucht. Nee. Yay, victory. Quarterfinals. Dit is ook echt een goed team. Ik hoop dat we helemaal doorgaan tot het einde en misschien zelfs de beker winnen. Oeh. Ja. Make your selection. Natuurlijk een dinges. Shotgun. Dan denk ik altijd aan shotgun. Oké, dat hele stomme liedje. Als jullie dat liedje ook stom vinden, abonneer en drop een like. Als jullie ook heel veel van shotguns houden, abonneer en drop een like. Als jullie niet van shotguns houden, abonneer en drop een like. Gewoon abonneer en drop een like. Blablabla. Ratata. Oh, gewoon op het dak schieten. Ja. Wat gebeurde daar? Oké. Ik ben echt geconcentreerd. Zo, eliminate. Oeh. Ik had wel een kaart in zijn gezicht geschoten, alleen het hielp niet. Oké, dat ging echt heel erg slecht. Ik heb in ieder geval eentje. En de andere gedamaged. Maar die kunnen zichzelf ook opnieten, want ze hebben van die chucks flesjes. Boom. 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 Oké, in ieder geval 2. Iemand was ook nog echt een kerstboom. Wauw. Zo. Oh, dat ging niet echt heel erg lekker aan het einde. Maar ik heb al 11 eliminaties. Dat gaat... Ja, goed. Er staan alleen wel 6 kills achter. 8. Ik bedoel, 8. Ik kom daar nog bij. Zo, opeens heb ik iemand geschoten. Ah, ik had niet door dat die enemy das een enemy was. Daar. Zo. What? Kwaak. We moeten echt nog een paar kills maken en dan komen we in de semifinales. Oftewel de halve finale. Wat, ik had die kans, ik had een hele grote kans om gewoon 2 kills te krijgen. Alleen ik gebruikte ze niet. Echt heel erg zonde. En iemand van ons is ook nog echt geliefd van ons team. Dat is niet leuk. Oeh. Ik heb bijna iemand. Maar dat is gewoon echt niet leuk. Dat is gewoon pussy. Af en toe doe ik het ook. Dat doe je gewoon zo. Oeh, nee. Nee. Nou ja, ik vond het wel een lekker potje. We gaan gewoon nog een potje
spelen.